Record. Nou jongens, zomer 2012, verjaardag in Aalten. Hartstikke leuk, lekker op de fiets. Ja, en ik ging ook eens een keer mee. Ja. Miss Wet T-shirt 2012 en wet schoenen en wet onderbroek en wet alles. Jongen. Die onderbroek is niet meer zo. Nou, ik heb jou weer, laat ik zien wat er met mijn schoenen is. Mooie leren schoenen, jongens en meisjes.